Dit is waar de tafel moet komen staan. Dat is alles behalve recht. Dat is recht. Maar dat scheelt zoveel. Dat is 3 centimeter. Dit is zo goed als recht. Dus laten we het probleem even oplossen. Zo moet kloppen. Alweer een winnaar. Laten we even vlug iets maken om hem hieruit te krijgen. Of dat past. Was ik te mooi geweest als dat gewoon in één keer even vlug gelukt had? En nog een keer pas. Dat gaat een stuk beter. Even wat schroeven zoeken. Het is alles behalve recht, maar het was ook niet echt de intentie om het perfect recht te maken. Het voordeel van 4 zwenkwielen is, je hoeft ze niet perfect eronder te schroeven. Want ze draaien dadelijk toch wel de goede kant op. Zo, en alweer een tevreden klant verlaat het pand. Heel groot skateboard.
hier eerst even wat plaats maken, want anders skateboard hij nergens heen. Het is natuurlijk nooit ontworpen als werkbank. Ik ben heel benieuwd of dit gaat werken. Lijkt of er niks stuk is gegaan. Alles wat ik nou gebruik heb, dat is er nooit voor ontworpen, maar het lijkt of het werk heeft. Laten we hem naar buiten brengen. Of dat het te ver gemaakt is. Even optillen met de krik om de houtjes eronder te leggen en de poten goed te zetten. Ik denk aan 2 ton optillen, dat zou genoeg moeten zijn. Lijkt me goed genoeg. Waarom veranderen... Snelle en makkelijke kleurtjes, altijd een hele hoop werk. Laten we wat aan de achtergrond gaan doen. Dat muurtje een stukje verder uitbouwen.
Misschien dachten jullie, hij gaat wel heel ruw om met de nieuwe tafel. Maar als hij de plating overleeft, dan overleeft hij waarschijnlijk alles. Dus dat was hij voor de plaatsing van de tafel. Dank voor het kijken en tot de volgende. Dat was leuk. Speciaal een voertuig gebouwd voor dit project. En een hele hoop andere dingen gebruikt waar ze nooit voor bedoeld waren.